daar hoor ik wel eens gevraagd, waarom wie komt het tot ze Maastrichtse muziek best kon zingen, of dialectmuziek. Ik ben een Engelstalige zanger en het is begonnen in 1980, de mensen daarachter, die fles whisky daar, is met een oom die geschilderd wordt op Tut Pieters, die van Brazilië, want ze in Maastricht waren dan. Een hoop materiaal metgenomen en bij me binnenstormde en ik op in de middag en zag met een stuk papier in zijn hand. Maak je muziek op die tekst? Ik bekeek het en ze zei, ja, wat voor nummer, wat is dat voor tekst, of hoe gaat het, welke muziek wilt je hebben? Ja, dat is een Braziliaans liedje, de muziek is van een Braziliaanse vrouw uit São Paulo en die heeft me toestemmen gegeven. Ik heb daar een Maastrichtse tekst opgemaakt. Ja, die heet een liedje en dan zong ik van op zo'n manier. En het nummer was het gaaslampen leeg. Zo rustig gelegen dat tussen de bruggen blinken de torens van mijn Maastricht. Door mij gedenken boos in die jaren, ik zat op het stukje in het gaaslampen leeg. Gaaslampen leeg, het gaaslampen leeg, leed mich met hem weven in Maastricht. Gaaslampen leeg, ja het gaaslampen leeg, leed mich met hem weven in Maastricht. Zo is het allemaal begonnen. Ik heb naar de hand meer dan 100 nummers van hem opgenomen. Op muziek gemaakt, op teksten van hem, meestal historische teksten, wat hij ballades noemde. De ballade van de Roes, de ballade van de Berg, de geplukte haan. De ballade van Marieke Lang, de ballade van de Twee Oeren. En ik heb dat op muziek gezet, opgenomen op cassettebandjes in die tijd, 1980, 1981 en begin jaren 80. En in 1997 heb ik samen met mijn broer JP Stingray de CD Manneke van de Molen opgenomen, op over 16 goede nummers opgezet hebben. En daar was Porter wel ontzettend trots op. Lui wat die geivelig zing, dat komt bij ons van mond tot mond. Gezien door Jan en allemaal is horen buiten story rond. Dan ben je zo in een blank muziek dat s'avonds door het dorp gaat. Een uur te hoeven klinken klaar is iedereen het leeg goed dit. Hoop ik me de peer begint dat peer dat ook maar en dan zo'n hier. Het is het peertje van het merken van de mond dat s'avonds door het dorp gaat. Zo gaat de klok, het 12 uur slecht en zo gaat het wel door. Dan kwam daar zo aan zitten met teksten, die bestonden uit 20, 24 of 30 coupletten. Er was geen einde aan. En dan zag ik, die kind dat maakt dan muziek op. En de schoot zijn eigen, ik zeg ja, dat Engels is toch binnen met opgegroeid. En voor zeggen, zing de mooie taal, de beste in de Maastricht. En dan kun je de mooie shoot doet Maastricht. En zodoende, ik vond het dan zelf ook wel leuk voor te doen. Ik heb zelf nog op teksten dialect geschreven. Dat moest nog aan. En ik vond het geweldig. En daar was ik trots op. Neem de Sjoense nummers vond er. Maastricht in de ochtend. Hij is gestorven in 1998. En ik heb nog een hoop teksten van hem, die moeten nog goed werken. En s'avonds de maan eens kan kijken
naar de hoezer en de brug van Maastricht. Dan zijn ik de lantaarnpaal blinken, daar in het groen echte gaaslampen liggen. En zo 's avonds de lui die staan boten, en ze laten de hond door op de kat. Ze vertellen het kwartje aan de buren, of ze gewoon zo gaat rond door de stad. Ah, mijn Maastricht, mijn hart Maastricht, wie schoen dat de beest in het gaaslampenlicht. Ah, mijn Maastricht, mijn hart Maastricht, wie schoen dat de beest in het gaaslampenlicht. Dank je, Porter. Adieu.